Ik weet echt niet wat ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon. In Jippe's topjobbers dus de spannende beroepen. Misschien zit er wel gat voor dichtbij. Kijk maar naar Jippe Tippe Topjobbers. In Jippe's Topjobbers gaan we het vandaag hebben over vliegtuigen. Want we hebben geluk hier in Limburg. In Limburg hebben we een eigen vliegveld. Maastricht-Aachen Airport. Tja, en daar werken allerlei mensen aan vliegtuigen. Maar dat is ook een opleiding. Daar kunnen ze leren wie ze aan vliegtuigen moest sleutelen en moest knutselen. Dus, kom maar eens even metkijken. Hallo, ik ben Jippe van de Kinderkrom. Stel zichzelf eens even voor, Wim Bestig. Hey Jippe, ik ben Ed Donders. Ik ben docent van ACC Aviation Competence Center van Leeuwenborg opleidingen. Maar kijk eens, we staan hier bij een vliegtuig. Wat is dit dan? Jippe, dit is een gedeelte van een vliegtuig. Dit is niet een compleet vliegtuig wat we hier hebben. Wij doen hier leerlingen opleiden tot het onderhouden van vliegtuigen. Tja, dat is erg interessant, maar ben ik dan een piloot? Nee Jippe, ik ben geen piloot. Ik ben een van de docenten hier. En wij leiden dus monteurs op voor het vliegtuig straks in de lucht veilig te vervoeren. En we laten ook mensen straks op een veilige manier van A naar B laten vliegen. Wat hebben ze er eigenlijk allemaal voor moeten leren? Want dat lijkt me ontzettend ingewikkeld, zo'n vliegtuig. Er zit heel veel techniek in, of niet? Nou, in de techniek van het vliegtuig zit heel veel. En we doen alles wat met hydraulisch, pneumatisch en elektrisch heeft te maken. Ho. Pneumatisch, hydraulisch, wat is dat nu toch weer? Wat is dat voor techniek? Nou Jippe, hydraulisch dat heeft alles te maken met vloeistoffen. En pneumatisch is alles wat met gas heeft te maken. Jongen, zo'n vliegtuig dat zit hartstikke vol techniek. Maar waar zijn we nu terecht gekomen? Ja Jippe, we zitten nu in een 747 cockpit. En hier zitten normaal de piloten die het vliegtuig besturen. Ja, ik zie hier allerlei wiezertjes en metertjes en hendels. Hoe is dat eigenlijk allemaal voor? Nou Jippe, we zitten nu eigenlijk in een trainer. En wij leren onze leerlingen hier namelijk alle indicators, zo noemen wij dat, alle metertjes, om die af te lezen op de juiste manier. Oké, dus hier kunnen ze zien wie hoog dat ze vliegt bijvoorbeeld en wanneer dat ze moest landen. Ja, dat kun je allemaal hierin simuleren. Wij kunnen dus eigenlijk een vliegtuig gewoon hier besturen. Maar Jippe, als je het niet erg vindt, ga ik nu terug weer naar mijn klas. En dan geef ik jou het woord aan Robin Bouwman, een van onze studenten hier. Wat doe? Gaan we landen, hè? Nee, we gaan niet landen, maar ik zet alles weer terug in zijn oorspronkelijke positie. Tja, en dit is dus Robin. Robin, ja, we staan hier bij een heel klein vliegtuigje. Wat is dit? En ik zie, het gaat heel ingewikkeld zien voor mij. Nou Jippe, dit is een Cessna. Hier worden 2 piloten in opgeleid. Wat je hier ziet, dit is een motor. Dit is de motor van de Cessna. En die loopt op kerosine. Ja, het duidt me een beetje denken aan een motor van een auto. Is dat zo gaat hetzelfde? Nee, het is niet hetzelfde. Het komt wel een beetje in de richting, maar hier zit een propeller voorop. Ja, en de propeller, dat zuigt het vliegtuig naar voor. Maar als ik aan een propeller denk, dan denk ik ook aan bijvoorbeeld aan een hoge snelheid. Kan je helmet vliegen met dit vliegtuigje? Nou, met dit vliegtuig niet, maar we hebben ook een F-16. Daar kan je veel sneller mee vliegen. Kunnen we daar ook even kijken? Ja, tuurlijk. Loop maar mee. Ik ben alvast even in de F-16 gaan zitten. Jongens en meisjes, dit is super cool. Ik weet alleen niet wie eraan moet. Oh, daar is Robin. Zeg Robin, wie moet dat ding aanzetten? Ja, Jippe, deze F-16 die gaat niet meer aan. Deze wordt alleen op onze school gebruikt en is niet voor kleine kinderen bedoeld. Kleine kinderen? Wat tunt je wel niet? Ik ben geen klein kind meer, man. Wat denk je? Ik wil later zelf piloot. Ja, wat moest ze eigenlijk leren voor hier bij je op school om onderhoudsmonteur te worden? Ja, dat zijn heel veel vakken die je moet leren. Nou, je moet eerst je middelbare school doen en daarna kan je naar deze opleiding komen. Ja, en die opleiding die is in Maastricht bij het vliegveld. Wie lang duurt die opleiding eigenlijk? Nou, die opleiding duurt van 3 tot 4 jaar en het ligt net aan wat je later wil worden.
wat is eigenlijk het verschil tussen zo'n F-16 en dat vliegtuigje? Ik bedoel, niet wie groot dat ze zijn, maar wat is daar anders aan? Nou, een Cessna heeft een hele kleine motor en deze heeft een hele grote motor, een straalmotor. Nou, als je wil kan ik je er eentje laten zien in de motorwerkplaats. Nou Jippe, dit is een straalmotor. Deze ligt ook in de F-16. Maar we hebben natuurlijk ook nog zuigermotoren. Die liggen bijvoorbeeld in de Cessna. Ja Robin, dat is ontzettend interessant en wat een machine zeg. Maar als kinderen die toesnoe zitten te kijken, later ook aan zo'n vliegtuig willen knutselen. Ja, is er nog werk voor? Ja, in de toekomst is heel veel werk, maar wij noemen het niet knutselen, wij noemen het sleutelen. Ja, en later moeten vliegtuigen ook nog van A naar B komen, maar ook veilig. En daar zijn wij voor. Nou Jippe, ik ga weer terug naar de les, want die gaan ook gewoon door. Ja, hartstikke bedankt dat we hier mochten kijken. Ik vond het ontzettend interessant en hoe weet ik het zeker? Ik word later ook gewoon piloot. Nou Jippe, dan wens ik je heel veel succes. Ja, hij snapt er echt niks van. Jongen, jongen, jongen. Ik weet echt niet wat ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon.